van Chef Sense. Mijn naam is Jouk, ben hier samen met chefkok Typhoon. Welkom dames en heren. Nou Typhoon, wat gaan we maken vandaag? Wij gaan vandaag een heerlijke truffelburger maken met aardappelwetjes uit de oven. Oké, en dit zijn alle producten die we nodig hebben? Ja precies, en als je wil weten wat er allemaal in komt te zitten, klik even onder in de beschrijving. Daar staat precies alles omschreven wat we erin hebben gedaan. Oké, let's get started. Yes man. Wat ga jij maken? Ik begin alvast met de burgers te bakken. Lekker kant laagje erop. Top. Dat is top. Dan ga ik alvast beginnen met de aardappeltjes. Yes. Ik zet alvast het vuur aan. En doe een klein beetje olijfolie in. Het hoeft maar een heel klein beetje te zijn. Anders krijg je een hele vettige burger. Nou, zoals je ziet ben ik al begonnen met de aardappeltjes. Staan de aardappeltjes mooi in partjes. Dus ik krijg de juiste aardappelwetjes. En jou? Ja? Weet je wel wat de sesam op een burger zit? Nou, zeg het eens. Ja, dat weet ik zelf ook niet. Maar de McDonald's gebruikt het als een commercial. Ik heb ooit een keer gehoord dat ze het gebruiken omdat je dan meer speeksel aanmaakt. Ja, dat zou best wel kunnen. Omdat je dorst hebt en meer gaat eten. Ik leg de burgertjes lekker in de pan. En ik ga ze eigenlijk niet meer aanraken. Ik laat ze gewoon lekker een krokant laagje erop komen. Ik ben bijna klaar met het snijden van de aardappeltjes. De aardappels zijn gesneden. Nu ga ik ze even wassen en leg ze op de ovenplaat. Lukt jou? Ja, zeker. De aardappels zijn mooi gewassen. Typhoon, zou je de olijfolie doen? Ja, tuurlijk. Alsjeblieft. Ik voeg olijfolie eraan toe. Dan voeg ik ook nog eens toe de potato booster, een kruidenmelange, samengesteld door Chef Sense. Met heerlijke aardappelkruiden. Wisselen. Koekschaal erbij. Verdeel de aardappels mooi op de ovenschaal. Ze zijn lekker ingeolied. Wij vinden het altijd lekker om de schil eraan te laten zitten, toch Typhoon? Jazeker, geeft een extra bite. Heerlijk. Pak we lekker rozemarijn. Doen we ertussen. Burgertjes die zijn ook mooi gekant. Kijk. Dat ziet er goed uit. Top. Het is altijd lekker als de burger alvast, als het broodje alvast een beetje aangebakken is. Pak wat tijm. Oké. Ziet er tof uit. De aardappels zijn klaar om de oven te gaan. Ik heb de oven voorgewarmd tot 210 graden. De aardappels gaan er nu ongeveer 40 minuutjes in. Ik ga alvast de groenten snijden voor de burger natuurlijk. Ik heb hier Romeinse sla. De blaadjes laten we mooi heel. We kunnen daar mooi de burger op decoreren. Ik doe er 3 per burger. Lekker veel sla. Dan blijft het ook nog een beetje gezond. Zo. Daarbij gebruiken we natuurlijk ook vleestomaat, lekker vol van smaak. En dan maken we mooi 2 dikke plakken van. Zo. Nou, dat ziet er goed uit, even. Dankjewel. Kijk, gewoon een prachtig beeld. Die leg ik ook mooi op de snijplank. En natuurlijk de rode ui. Zag je dat? Dat ging bijna mis. Oké, ja, die snijden we ook gewoon in lekkere ringetjes. Mag wel lekker een beetje grof zijn. Geeft ook weer net dat extra biteje aan de burger. En natuurlijk ook een kleine scherpe smaak. Kijk. Hoppatee. Dan hebben we de garnering voor de ui. Zo goed als af. Maar ja,
McDonald's heeft het ook en wij natuurlijk ook. De augurk. We zullen die snijden, ja? Lekker. Gewoon net als McDonald's? Net als McDonald's. Net als McDonald's. Kijk. Oh, daar gaat er eentje. Oh, daar gaan er twee. Hoppatee. Hoeveel wil jij er? Ja, drie op een burger is goed. Drie. Kijk, ik doe er wel vier. Top. Ja, en cheddar kaas gaan we daar natuurlijk bij het aftoppen doen. En natuurlijk onze eigen gemaakte truffelmayonaise. Lekker, heerlijk. Kijk, ik heb als beginnen met het bakken van de hamburgers. Wat hebben we hiervoor nodig? Pannetje, breng hem lekker op vuur. Olijfolie. Een goede hoeveelheid. Zorg ervoor dat de pan lekker warm wordt. Oké, het pannetje is lekker warm. Dan ga ik de burgers in de pan doen. Zo, dat geluid, dat is lekker dat uit. Ongelooflijk, dat is precies wat we moeten horen jou. Niet normaal. Burgers gaan we bakken. Dat doen we ongeveer 2,5 minuten per kant. Dus dan krijg je hem lekker medium van binnen. En dat is precies wat wij lekker vinden. Mocht je hem nou lekkerder vinden, wel dan. Of mocht je hem rare lussen, dan bak je hem iets korter. Of je bakt hem wat langer door. Oké, ik ga de burgers omdraaien. Tot 2,5 minuut op één kant leggen. Probeer altijd als je burgers gaat bakken of vlees gaat bakken, het zoveel mogelijk gewoon te laten liggen en met rust te laten. Zo krijg je het beste resultaat. De burgers zijn omgedraaid. Ik ga er nu wat boter aan toevoegen. Ik geef dat lekker extra smaak aan de burgers. Wil je nou weten hoe je deze burgers maakt? Bekijk dan even onze vorige video. Daar leggen we precies uit hoe je de beste hamburger bereidt. De burgers hebben 2,5 minuut per kant gehad. Nu gaan we ze eruit aanleggen. Dat is een heel simpel trucje voor om te weten of je burger nou de juiste garing is. Je voelt er even aan. Dan pak je je hand, de muis van je hand. Als je je wijsvinger en je duim samen doet en je voelt en het spoelt op dezelfde manier aan, dan is hij rare. Hier is hij medium rare, medium en well done. Nou, deze voelen lekker medium aan. Nou, geef de burgers even een paar minuutjes rust en ga typen jullie ondertussen meenemen hoe je de burger in elkaar zet. De burgers zijn uit de pan gehaald, de aardappelwetjes zijn bijna klaar, dus ik ga mooi lekker de burgers afmaken. De burgers zien er top uit, Typhoon. Lekker ruim. Perfect. Ik ga de aardappeltjes eruit halen. En ik snij even een lekker takje rozemarijn. Die garneren we dadelijk lekker mooi op over de aardappeltjes. Moet je kijken, Typhoon. Zo, dat is heerlijk. Perfect. Ik ga het proeven, ja. Dat snap ik. Mmm. Top! Nou een leuke video. Doe dan een blij duimpje omhoog. Of blauw, dat mag ook natuurlijk. En vergeet natuurlijk niet te abonneren op ons kanaal voor nog meer leuke kookvideo's. Iedere dinsdag, donderdag en zaterdag hebben we nieuwe video's van Chefs Sense.